Ali B dan. Ali B, Ellen ten Damme richt het ten gronde. Ze zeggen dat je verstijft als je... die Ellen ten Damme is zo sterk, weet je wel, die schopt die hele Ali B zo in elkaar. Misschien pakt hij dan een geweer en onder dreiging van een geweer moet je de kleren uitdoen. Ons in Ali B heeft geen geweer. Wat Ellen ten Damme dan? Die rechters trappen er toch weer in, weet je wel. Dat gejammer van die meiden. Ze vragen erom. Nee, niet in elk geval is zoveel verkrachting onvoorstelbaar. Maar, ja, Ellen de Dame krijg je niet verkracht. Als je het wel doet, dus Ali B, die heeft hij 2 jaar gevangenis, krijgt hij niet. Je zou ook Holleder vrijlaten. Holleder, zoals zijn vader, was toch chauffeur van Heineken Freddy. Dan ging hij zelf dat drinken, toen kreeg hij die dodenwaard. Ja, toen liet hij zich ontvoeren. Ja. Dus Holleder. Ik probeer die Ali B, ik probeer vrijspraak. Waarom dan? Waarom dan? Omdat hij genaaid wordt. Omdat hij tegen die meiden wou dan niet. Nou, nou toch allemaal, hij is hartstikke populair. Ze gooien de slipjes aan hem toe, man. Waar heb je het over? Hij gaat echt niet verkrachten. Ik hou van Ali B.